Nou ja, van de Jon is het denk ik vooral het feest en protte willen. Onze vrijwilligers hadden het echt verzinnen, want wij hebben volle vrijwilligers deze week gehoord. Ik dacht wel 600 à zo'n 100. Geweldig bedankt mensen hiervoor. En nou protte willen en morgen aan het werk, want zij is het echt gewoon. Jan Wiske Viers, we zien het krijg even te zien uit het beeld van Friesland. Ja. Dat lijkt het mij voor hem zwier teleurstellend. Ja, dat is het echt. Dat is heel teleurstellend. Maar we zijn net verslaan. We willen een sterke Partij van de Arbeid in Friesland blijven. En daar zijn we maar correct van zwaar. Maar dit hier we net verwachten. Ik zei van het werd een nek-aan-nek race met het CDA. En ik hoop op Njoggen zitten. Nou ja, dat wordt hem nou net. Dat ziet het net uit. Maar we zijn er net klaar. Jou het me net heel nog telt. En voor u is Heerenveen heel belangrijk. Smellingerlaan. Dus we zien wat dat nog opsmiet. Maar ja, dat het zo is een soort landelijke beeld terugvertaald naar Friesland, dat hier we net toch. Het pijnlijke is natuurlijk dat allerlei mensen die ontzettend goed besturen, en ik denk dat Jan Wietske de Vries niet alleen een van de beste lijsttrekkers is, maar ook een van de bestuurders van de PvdA die het meest bereikt heeft, dat die moeten lijden onder de landelijke malaise. Dat doet extra pijn. Maar dit kabinet mij wil terug? Ja, wat mij betreft mag het kabinet door, maar je moet er wel lessen uit leren. Je kan niet zeggen van er is even niks gebeurd, want het is niet de eerste verkiezing dat we niet goed gedaan hebben. Dus daar moet je lessen uit trekken. En daar moet je ook goed luisteren naar wat mensen als Jan Wietske de Vries te zeggen hebben richting het landelijk beleid. Natuurlijk doet het pijnlijk. En leg eerlijk wees, ik draai nergens omheen en ben transparant. Maar de kiezer heeft altijd gelijk. En ze moeten de Friese koers net in de steden, so what. Life goes on. Ik geef me best van ergens oors. In de woorden hebben we het heel goed gedaan, dat weet ik wel de verwachting. Leeuwarden hebben we het goed gedaan. Maar ja, wij streven er natuurlijk altijd naar om zo groot mogelijk te worden. Rotterdam, een van de grootste, dat is helemaal geweldig natuurlijk. Maar misschien dat het ooit in Friesland niet nog eens een keer gebeurt. Hè? Maar het is net een spectaculaire groei werd een soort meeskring ik rekening mee houden. Hoe kan dat? Nou, ik denk dat we het heel netjes dingen houden. Of jou zitten harder dan dat we het heel keurig, dacht ik. Nou, je weet op het moment dat je in een moeilijke tijd in een kabinet stapt, waarbij je moeilijke beslissingen moet nemen, dat je altijd bij de eerstvolgende verkiezingen daarop wel een klein beetje afgestraft wordt. En in ons geval lijkt dat een klein beetje. En op zich zijn we dus niet ontevreden.